The only way to live is the grimy way. The only way to get ahead is the gun way. We don't play, I can't let them stop me and shock me. They tried, I pulled out and popped 3. The only way to live is the grimy way. The only way to get ahead is the gun way. We don't play, I can't let them stop me and shock me. They tried, I pulled out and popped 3. The only way to live, grimy way. Grimy way, grimy way. Ja toch, MOA, 500 gram. Woehoe. Even kijken hoor. How dare you! Hey, CO2 neutraal hè? Lekker! Ja toch, White Horse brand, mooi matje. Lekker man! Cobra 3 2G. Oh, doppie. Ah, lekker. Doppie. Ah. Lekker shock bulldog. Lekker man. Oh. Ja toch, lekker karamel afsteken. Karamel. Karamel. Karamel A. Heb je ook karamel B of niet? Nee, ik niet. Nee. Maar ik heb wel karamel C. We zijn er maar 2 jaar. Nee, ze zijn alle 3 jaar. Oh, zo, die vloog er 4 heen. Lekker maat. Piep. Ja toch, Cobra 8.
Joehoe. Ja toch, 3 keer Cobra 5 2G. Lekker man. Ja. Ja toch? 3 keer Black Thunder. Nog één. Ja. Hierna gaan we, ja? Ga ik. Ja toch, ex-kringetje de Bum 5G. Lekker man. Ja toch, Black Thunder. En nog een Black Thunder. Jeppa. Lekker man. Ja toch, Caramella. En een Black Thundertje. Ja toch, komen er 2 G'tjes, even stoken. Hello. Oh, lekker. Eentje is weggegaan, toch? Nee, eentje ligt daar, hier wacht. Hij heeft nog een lontje. Zet die rechtop. Lekker, Cobra 3, 2G. Hoppa. Zo, ook nog een Black Thundertje. Hier, wacht. Ik ga aansteken. Ik gooi hè? Ja, goed weggooien, ja? Komt ie. Ja, gooi maar weg. Ja, hier, hoppa. Let op, hè, daar komt hij. Hij is hard, hè? Hij is hard. 3, 2, 1. Hey. Dat is gevaarlijk. Daar stort heel de brug in. Hey, wel lekker afgestoken. Jeppa.
Ik had hem normaal gevuld voor, want zegt hij, ik ken er gewoon wat meer bij. Dus hij dacht, weet je nog. Je weet het wel met hem, hè? Sa Caramella. Dat is lekker. Dat is lekker. Ja, toch Black Thundertjes. Ja toch? 3 keer 3 is saluut met 120 gram vlees. Ja toch, steek maar aan. Haagspatje! Ja toch, tijd voor een Moab. Ja, steek me aan, maatje. Hoppa! Maat. Ja toch? TI-Rex. Kom maar. Ja toch?
Lektunda. Oh, hallo. Nog één. Dat is Carla en dit is een saluut. Ja, Dik man. Geen vuur gaan! Ja toch? Giant Maroon. Daar lopen we. Ja toch, Sinky 901 in de grond. Lekker man. Hoppa. 150. Ja toch. 150 gram hè. Ja toch, lektundertjes. Lekker man. Hier, kom. Hier nog één. Oh. Uithalen. Ja toch, 3 keer Cobra 5. Ja, bum 5G, stootsessie. Kom maar jongens. Ja, hoppa.
lekker jongens. Ja toch? Cobraatje 6. Oh, doppie! Ja toch, kilogram. Ja toch, 120 gram maar zelf maak. Wil jij maar aansteken? Yes. Beter gelijk doen dan. Ja toch? Wacht, steek deze ook gelijk aan. Hier. Hier. Twee echt precies tegelijk, hè? Yes. Yes, kom maar zesjes. Of niet? Ja toch, Black Widow. Was het nou 150? 2. 2, lekker maat. Wow! Ja toch? Yes!
Menno. Ja toch, die is salutje. Daar heen. Beetje hard. Hey! Lekker man! En door! Hoppa! Wacht even hoor. Ja, lekker maat. Oh, doppies. Maat, doppies. Ga schieten. Ja toch, 5 keer Black Thunder. Steek maar aan maat. Hey. Ja toch, ABA. The God of Louis hè.
Godverdomme, kijk dan maar. 2600 gram. 2600 gram. Dat wordt niet normaal, maat. Ja, 2,5 kilo. ABA. God of Louis. Hoppa! Hey! Hoppa! Hey! Oh. Ja toch, 500 gram. Ah, lekker! Je schijnt is goed, je maat. Hey, kratertje, of niet dan? Zo. Dit kan niet hoor jongens. Wow. Ja toch, caramella's. Ja toch, Cobra 5 2G. Doppie. Ja, normaal ben ik altijd de lul. Ah, dan wordt morgen blauwe plekken waard. Zeg het even tegen hun ook straks dan. En hebben jullie een beetje een rustige avond gehad dan? Of, Ja, veel met die brandjes, dit soort dingetjes natuurlijk. en sowieso beste wensen. Beste wens, joh. Beste wensen nog. Beste wens. Ja, nee, wij hebben het gezellig gehouden hier zo en gewoon elk jaar. Als een camera bij. Ja, lekker fotootjes maken, filmpjes maken, altijd leuk om terug te zien met de gasten natuurlijk. Yes, welkom bij het Knutselkwartier. Vandaag zijn we met rioleringsbuizen bezig, riooljournalistiek. Ja toch. Camera erbij, ja?
Hey, lekker! Lekker man! Hey. Ja toch? Hoppa! Ja toch? Eindklappertje. We moeten afsluiten met een klap, hè? Ja toch, nog 500 gram maar Moab. Steek maar aan, maat. Hé, wat was dat? Hoppa! Happy New Year!